Een van de dupierren is de 68-jarige Minne Minnesma van de Jouwer. Met zo'n 3000 vlechtoren en 24 jaar ondervinding is hij heel ervaren. Hij had geen begrip voor de nieuwe maatregel. Iemand van 50 jaar kennen wel veel minder beroerde veel, wat gezond betreft iemand van 74. Dat ik wel lees je de link en als je ja, er gebeurt regelmatig ongeluk met oudere piloten, maar dat is dus absoluut net het punt. Dus die regelgeving is wel aanvechtbaar. En ik al wat betreft inderdaad die leeftijdsdiscriminatie. Wij zeggen ja, hoeza 64? We hebben 63 of 72. Er wordt op een gegeven moment roepen en dan is het volgende punt, als men het doet, viert men dat mensen die daar altijd van leefd hebben, ik maar dus daarop inspringen moeten. Die kan het simpeler horen, het is voor mij net zo'n punt, maar dan ben ik bedoeld met ja, en nu? Dus dit ziet er op zich van vanavond prima uit. Dat hebben we in geen tijden gehad, het is altijd een beetje rotwind de laatste weken. De regeljouwing van de ballonvaarders is aastens dezelfde als van de Grutte Loftveert. Maar nevens Minnesma is dit Apels maar paren vergelijkje. Dan zit je in een Boeing-zandel samen met 3 jaar op een zie dat hij natuurlijk een oorverantwoordelijkheid, maar dat gebeurt vaak met 2 piloten. En ik kan per vaart 4 of 4 seismen nemen. Minnesma zelfs verwacht het geen financiële probleem. Maar voor oren kan de nieuwe wetjouwing reden wezen om op te houden met het ballonvaren. Minnesma is nog fit en gaat in elk geval terug. Wij zijn altijd op mooie jon ben we bezig. Dus een jongen gaat de fietsen met een vrouw bij wij met zwit voor de holle zeg dan mijn boer in Laan op knibbels kroepen door de strand om ballonnen te pakken om jou wel jongens. Dat moet ik nog steeds wel leuk vinden natuurlijk. En dan zal het best een moment komen waar je denkt, nou ja, is het nou wel echt leuk? Maar ik heb op het moment net het idee dat ik daar mijn stapje vol. Ik vind mijn keer lekker en vind het hartstikke mooi werk. Dit is geen mooi werk.